Ik daag jou uit. Like de video sneller dan dat ik mezelf verander in een hacker. We zitten weer in Break-in Story 2. En voor meer dan 1000 Robux... Was ik sneller? Ben ik de hacker? We kunnen een kind of een volwassene zijn. Als je volwassen bent, moet je andere spelers beschermen. En dat is prima. En dan gaan we dus ook voor de hacker. En de bus is vertrokken. De vorige keer ben ik afgegaan in de derde wave. Er komen namelijk 3 keer een groep met vijanden langs. En op een gegeven moment was ik helemaal alleen. Je kan je voorstellen dat 1 watermeloenjongen versus 50 creepypasta's niet echt eerlijk is. Dus dat ging fout. Maar nu heb ik dus deze telefoon. Wacht even. Wat kan ik hiermee? Ik kan mezelf groter maken. Ik kan mezelf een spook maken. Niet waar. Wacht, wat? Ik ben letterlijk een hacker. Wat kan ik nog meer doen? Ik kan mezelf particles geven, zoals vuur. Oké, wacht even. Ik wil geen geest zijn, maar ik wil mezelf een groot hoofd geven. Kan dat? Ik ben super slim. Ik zie er in ieder geval heel cool uit. Maar dat is niet genoeg om mee te winnen. Dus laten we kijken wat we nog meer op deze telefoon kunnen. Snelheid. Dus we hebben onszelf nu sneller gemaakt. En we kunnen iedereen healen. Laten we eerst weer even de stroom aanzetten. Kijk, dat is beter. We zijn weer in de geheime bunker. Daar hebben we een slechterik. En daar zitten ze met z'n allen. Ik ben hier zo klaar voor. Ik ben echt veel groter dan iedereen. Maar wat ik me vooral afvraag. Als ik mijzelf dus verander in een spook. Kunnen de spelers en vooral de slechterikken mij dan niet zien? Oké, iedereen is aan het trainen. Perfect. Oh, we kunnen ook onze snelheid trainen. Dat heb ik de vorige keer niet eens gedaan. Misschien hoef ik ook niet per se te trainen. Zolang ik deze telefoon gebruik. Ik ben toch even aan het trainen. En ik heb nu iets aangezet, waardoor dat veel sneller gaat dan bij de anderen. En over 30 seconden kan ik het weer aanzetten. Dus dit is hoe het voelt om als een hacker te spelen. We hebben level 3 kracht, want de uitzending begint. Ah, we weten inmiddels wat er gezegd wordt. Scary Larry, die wij in Break-in Story 1 hebben verslagen, is verdwenen. De slechterikken weten dat wij in hun bunker zitten. En ze hebben dus 3 groepen voorbereid die ons nu komen halen. En dit is Scary Mary, de vrouw van Scary Larry. Oké, de eerste bus is vertrokken, zoals je kunt zien. We hebben 40 seconden. En wat ik in die 40 seconden wil uitproberen, is als ik op Robux klik... Wat? Kijk rechtsonder. Ik krijg er gewoon letterlijk Robux bij. Oké, nu voel ik me echt een hacker. Ik ben natuurlijk nog steeds een spook. Dus ik ben benieuwd of ze mij überhaupt kunnen zien. Oh, we gaan beginnen. Let's do this. Oeh, ik ben zo sterk. Moet je dit zien? Ik heb echt bijna geen kliks nodig. En ik heb ze al. Was dit het? Ben je echt serieus? Oké, dit is natuurlijk de eerste wave. En wat ik eigenlijk even wil doen. Ik ga nog meer Robux erbij spawnen. En daarmee ga ik proberen om een van de beste items te krijgen uit deze winkel hier. Kom op, kom op. Oh. Mijn Robux zijn op. Ach ja, geen probleem. Ik wil eigenlijk die bezem hebben. Of een hamer, dat is ook goed. Nee, ik wil de ding met die spikes hebben, die scherpe. Dit is de bezem. Kom op, nog 1 keer. Ja, we hebben hem. Dit is volgens mij de sterkste. En wat ik nu snel ga doen. Ik ga nog meer trainen. Heb je ooit een spook in de sportschool gezien? Oké, wacht even. Ah, we hebben geen gym power-up meer. Oké, weet je wat? Hoeveel sterker we op dit moment zijn. Oh my gosh. Ik denk serieus dat we ze allemaal in 1 seconde kunnen inmaken. Moet je kijken. Letterlijk. We geven ze 2 hits en ze zijn verdwenen. Oh my gosh. Ik denk serieus dat we misschien wel de 33 die hier nog binnen zitten allemaal kunnen inmaken. Ik moet alleen wel rekening houden met mijn eigen health. Dus misschien moet ik even wat te eten halen. Oh, moet je dit zien? Er liggen nog gewoon blikjes cola klaar. Dat is perfect. En we hebben nog meer dan genoeg muntjes. Dus laten we hier ook nog even wat dingen uithalen. Appeltje, koekje, hier nog een appeltje. Oeh, ik heb chippies gekregen. Die geven waarschijnlijk het meeste HP. Oh, die kun je vaker eten. Dat is super chill. Er zijn er nog maar 12 over. Meen je dat serieus? Dan gaan we ze denk ik allemaal inmaken. En dat gebeurt denk ik niet vaak. Ik bedoel, we zijn misschien met z'n 6 en er zaten er eerst 40 hier binnen. 6 versus 40. Niet echt een eerlijke battle. Maar toch hebben we het laten werken. Tenminste, juich nooit te snel. We hebben er immers nog 5 te gaan. En straks zit er ineens 1 bij die elke dag naar de sportschool gaat. Je weet het niet. Oké, de laatste 3. Kom op. Dit voelt als aftellen bij oud en nieuw. De laatste 2. 1. Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Ja. Ja. Oh my gosh. Wil je nu echt zeggen dat we hier naar binnen kunnen? Volgens mij wel. Dit is waar al die slechterikken hun plannen maken. En niet alleen dat, maar er is hier een gouden vest. Oh my gosh. Oké, we zijn nu niet alleen een hacker. We zijn een verklede hacker. Dit is echt perfect. Weet je wat? Laten we iedereen even healen. Ik denk dat de spelers dat best wel goed kunnen gebruiken. De tweede wave komt eraan. De vorige keer ben ik afgegaan bij de derde wave. Oké, de deur gaat open. En daar hebben we 2 bussen vol. Oh, dit wordt een eitje. Moet je opletten. We zijn zo mega sterk. Ik kan dit letterlijk met mijn ogen dicht. Volgens mij hebben we ze al bijna allemaal. Ja, kom op. Hier nog eentje. Nee, blijf weg van die speler. Jij. Oh, we hebben hem. Perfect. We hebben ze allemaal. Dit was het letterlijk al. En ik eet er even lekker een appeltje bij. En het mooie is, de vorige keer aan het einde van deze wave was ik helemaal alleen over. En kijk nu, alle spelers zijn er nog. Er is iemand in de keuken die niet zo aardig is. Wegwezen jij. Wegwezen zeg ik toch. Anders verander ik jou in een pizza. Wat voor pizza? Ik bedoel, wat vind je lekker? Wil je een pepperoni pizza zijn? Een pizza Hawaii? Oh, hij is wel heel sterk trouwens. Ik bedoel, kijk dan. Ik hoop dat we hem überhaupt kunnen inmaken. Hij is met allemaal pepers aan het gooien naar ons. Ik bedoel, pepers kunnen lekker zijn. Maar niet als iemand ze tegen je aangooit. Oké, het laatste beetje. Kom op, we hebben hem echt bijna. 3, 2, 1. We hebben hem. En we hebben dus een gouden pizza gekregen. Ik heb alleen die knuppel volgens mij nog niet gekregen. Ja, dat is best wel cool. Hey, daar ligt hier letterlijk nog een Robux. En we weten dus nu wat er achter die kluis zit. De vorige keer.
namelijk Scary Mary. De elektriciteit gaat weer uitvallen, precies wat ik zei. En in de vorige video hadden we toen een best groot probleem, want hier moeten we namelijk zitten. En als je dat alleen doet, gaat het heel langzaam. Maar er is nu een speler bij. Ah, wacht. Nee, ik denk dat ik het al snap. Wacht, ik maak mezelf even iets sneller. Je kunt letterlijk hier naartoe om waarschijnlijk items te vinden. Dat is wel chill. Wat is dit? Kunnen we hier gewoon naar binnen? Er is een hondje. En wat kunnen we daar doen dan? We kunnen hem eten geven. Oh, dat is zo aardig. Maar we hebben hem het verkeerde eten gegeven. Ik dacht serieus dat hier een hele enge grote hond in zou zitten. Zal ik mezelf heel klein maken? Moet je kijken. Oh my gosh. Dit ziet er zo grappig uit. De derde wave. Dit is de wave waar ik de vorige keer afging. Oh, oké. Ik ben er echt klaar voor. Maar hou er rekening mee dat er nu ook een eindbaas is. Laat de strijd beginnen. Wegwezen. Wow, we zijn echt super, super sterk. Dit is niet normaal. Oké, we moeten wel rekening houden met onze health. Maar volgens mij gaat ons dit makkelijk lukken. Nee, wegwezen. Oké, we kunnen hem nu aanvallen. Oh, hij is echt super, super sterk. Oké, ik weet niet of ons dit gaat lukken. En misschien dat er een aantal spelers afgaan in de strijd tegen deze eindbaas. Maar we gaan het alsnog proberen. Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. We zijn al op de helft. We kunnen dit. Ik heb helaas al mijn power-ups al gebruikt. En ik heb ook geen eten meer. Dus we moeten dit samen doen. Oké, we zijn er nu echt bijna. Kom op. Maar is dit de echte eindbaas in het spel? Want Scary Mary zit natuurlijk nog achter die kluis daar. Oké, kom op, bijna, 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 bijna. Laatste stukje, laatste stukje. Kom op, kom op. We hebben hem gewoon. We hebben het gedaan. De vorige keer ging ik hier af. Oké. Scary Mary, het is genoeg. Jullie hebben me te lang geïrriteerd. Ik heb experimenten om aan te werken. Ze doet letterlijk alles dicht. We kunnen hier niet meer weg. We kunnen niet naar de sportschool, niet naar de keuken. Jullie hebben een probleem. Maar nu is het tijd om je te laten zien waar ik aan werk. Waar werk je aan dan? Dit wordt leuk. We kunnen kiezen voor het normale einde of het geheime einde. Het geheime einde, denk ik, toch? Ik bedoel, geheim klinkt cool. Oh nee, moeten we hier naar binnen? Oh, ik weet niet of ik dit wel wil. Weet je wat? Ik pak snel mijn telefoon erbij. En ik maak mezelf wat groter. Waar zijn we? Oké, we zijn dus zojuist de kluis ingelopen. En dat leidt ons naar... Een laboratorium? Wacht eens even. Moet je dit zien? De hoed van Scary Mary. De bril. Dit is de kamer waar alle slechterikken de camera's in de gaten houden. Wat gebeurt daar allemaal? Deze deur is net open gegaan. Oh nee. Ik weet niet of ik daar wel in moet lopen. Maar ik ga erin lopen. En de battle is officieel begonnen. Oké, wacht. Deze kleine slechterikken, die kunnen we makkelijk inmaken. Maar daar hebben we... Oh nee. Scary Mary. Blijf weg van de lava. Oh nee. Nee, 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 nee. Ze komt naar beneden. Kom op, zo snel mogelijk. We gaan naar daartoe. We gaan naar daartoe. Kom op, waarom gebeurt er niks? We vallen eraan, maar haar hartjes blijven. Laten we dansen. Ik wist niet dat dit muziekles was. Oh nee. Kijk, nu wordt het extra lastig. Als spelers door haar geraakt worden, worden ze automatisch uit het spel geband. Dus dit is onze enige en laatste kans om Scary Mary in te maken. Oh nee. Oh, ze is moe. Ze is moe, ze is moe. Kom op, kom op. Ja, er komt weer lava aan. En zij is daar rustig viool aan het spelen. Ik neem er een koekje bij. Kom op nou, moet alleen niet geraakt worden. En die kant op. En ze is duizelig. Yes, wij hebben het gedaan. Oh nee, er komt nu veel meer lava. Ze gaat nu zo snel, het is bijna niet bij te houden. Zodat we haar hopelijk een lesje kunnen... Wat? Ze heeft een half hartje. Ze zegt, oh, je dacht dat je me hebt verslagen. Maar dit was alleen maar een opwarmronde. Wat bedoel je daar nou weer mee? Een opwarmronde? Opwarmen voor wat? Wat? Ze hebben Scary Larry veranderd in een soort van mensrobot. Wacht eens even. De items. Wat gaat ermee gebeuren? Wat? We hebben hem? Wat hebben jullie gedaan? Want Scary Larry wil geen robot zijn. Scary Mary doet nog eventjes haar best om ons allemaal in te maken. Er is wel een speler afgegaan, helaas. Oh nee. Wat gebeurt er? Volgens mij is het gelukt. Het is allemaal verpest. En je ziet letterlijk dat Scary Larry van robot weer in mens verandert. Achter het doek. Er zijn nog maar 3 spelers over. Ik ben ondertussen een colaatje aan het drinken. En een appeltje aan het eten. Ze gaat... Naar beneden? Waarom willen jullie niet afgaan? Omdat ik geen zin heb. Oh, dit is zo lastig. Ga me nou niet vertellen dat ik het weer niet haal, hè. Ik blijf zo ver mogelijk van er vandaan, maar dat is vrij lastig, want ze is echt super, super sterk. Dit voelt bijna oneerlijk. Wacht, wat gebeurt er met haar? Is het moment dan toch eindelijk daar? Genoeg! Wat gaat er gebeuren? Wat? Nee. We hebben gewonnen, toch? Nee! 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 Scary Larry. Hoor je bij ons? Hij heeft haar tegengehouden. Yes! Het is gelukt. We hebben het gedaan. We hebben niet alleen het hele verhaal uitgespeeld. We hebben gewonnen. En we hebben het geheime einde gezien. Scary Larry is goed. Oh, dit had ik echt niet verwacht. En kijk, daarboven staat hij. Ik wil hem toch nog eventjes bedanken. Scary Larry... Dankjewel. Over 8 dagen komt ze terug. Bereid je voor. Oh, kijk. Ze zit hier letterlijk in de gevangenis. Maar dus over 8 dagen komt er iemand terug. Moet ik daar ook een video over maken? Laat het weten. Abonneer voor meer en adios.